in 1979. Toen staken 4 mannen de oceaan over op de Sterke Jerke 3. Een zelfgebouwd vlot was het. En het werd mogelijk gemaakt door giften, omdat de mannen wilden aantonen hoe vies onze zeeën zijn door oliedumping. En daardoor, omdat ze dat wilden, kregen ze ook inderdaad dat geld daarvoor. Het is een vlot, geen boot. Er was amper ruimte om te schuilen. En hoewel het schip voor het zicht van de haven strandde op het rif van Bonaire, was de missie toch heel succesvol. Er was veel aandacht voor die tocht en veel aandacht voor de vervuiling. En de jongens van toen, de jonge mannen van toen, zijn nu mannen met baarden. Alhoewel, dat valt wel mee, want er zit 1 tegenover me en die heeft gewoon een heel glad kinnetje. Zij hebben nu de Sterke Jerke 4 gebouwd. Er is gewoon weer een vlot gebouwd. Wilfred de Jonge, goedemorgen. Jij was zeiler op de eerste 2 tochten. Klopt, ja. En die gingen tot Londen, hè, geloof ik. Nou, of tenminste, 1 daarvan ging... Dat was de bedoeling, inderdaad. Ja. Nee, de eerste die is vergaan, 1975. Dat was het eerste probeersel gewoon. Dat was eerst, die hadden we in 1974 gebouwd. En nadat we de Friese wateren hadden bevaren, de Schelling hadden gehaald, zeiden we overmoedig, ja, dan willen we ook naar Engeland. Dat hebben we geprobeerd in 1975, maar een mijl of 10 uit de kust van Hoek van Holland zijn we toen vergaan. Toen hebben we een nieuwe gebouwd. We wisten wat er fout zat aan die eerste. En in 1976 hebben we dus een tweede poging gedaan. En daar hebben we wel degelijk Londen mee gehaald. Ja. Het ging in eerste instantie volgens mij gewoon om lekker vlot te bouwen. Lekker bezig zijn met een vlot, hè? Ja, natuurlijk. Ja, de oorsprong zat hem, hoe kan het bijna anders ook zeggen, onder een biertje in de kroeg. Ja. Dat was 7 vrienden elkaar na jaren weer eens tegenkwamen en zeiden, goh, het is gezellig, dit moeten we vaker doen. Waarbij een van de jongens zei, weet je wat, we gaan een vlot bouwen. En ik weet nog dat ik de volgende morgen wakker werd en dacht, ja, het zal wel een vlot bouwen. Maar ja, toen kreeg ik een telefoontje. En wij allemaal, iemand had 24 oliedrums geregeld en wat oud hout. En een paar masten. En zo zijn we een vlot gaan bouwen van 12 meter lang, 5 meter breed. Om daarmee te gaan varen. Een piano aan boord. Een biertap aan boord en leven de lol. Leuke vriendinnen aan boord. Ja, ook dat. Ja. Dus het was eigenlijk, hoezo milieu? Daar waren jullie eerst helemaal niet mee bezig, toch? Nou, op dat moment niet, dat moeten we eerlijk zijn. Het was wel circulair, hè, want alles wat ik net opnoem was oud spul wat we gebruikten. Dus in die zin zou je kunnen zeggen dat we al heel milieubewust bezig waren. Maar dat hadden we totaal niet, hoor. Nee, dat inzicht is pas later gekomen. In 1979 hebben we een 3e vlot gebouwd om de oceaan mee over te steken. Daar hebben we eerst een flesjesplan mee ontwikkeld vanuit Duitsland, waar we de Sterke Jerke heen hebben laten brengen. Zijn we op de Rijn, hebben 500 flesjes met een antwoordkaart overboord gezet, om aan te tonen dat het vuile water van de Rijn uiteindelijk ook in de Waddenzee terecht kwam. En dat hebben we aan kunnen tonen. Er zijn er honderden reacties gekomen van mensen die flessen terugvonden in de Waddenzee. Dat was het eerste project. En de olievervuiling die we aan wouden tonen op de zeeën en oceaan, die hebben we aangetoond door naar de Atlantische Oceaan over te varen. En daar met een sleepnet naast het vlot continu spul opvissen, zeg maar. En dat registreren waar we het gevonden hebben, wat we gevonden hadden. En zo hebben we dat allemaal in kaart weten te brengen. Ja, want er ging ook een bioloog mee op die grote tocht. Wat vond hij? Ja, heel veel olieresten inderdaad. Ja, dat vooral. Ja, kijk, een probleem wat eigenlijk nu de wereld uit is. Je zult nu niet veel olieresten meer vinden op de oceanen. We zijn wat dat gaat natuurlijk al een stuk milieubewust geworden. Het grote probleem vandaag de dag is natuurlijk de plastic soep, waar we nu onze aandacht op richten met de Sterke Jerke 4. Ja. Maar jullie waren er vroeg bij als je al in 75 aandacht had voor oceaanvervuiling. Ja, we zijn toen, je zou kunnen zeggen, wakker geworden. Een beetje overdreven, maar we vonden ineens dat het milieu wel heel erg belangrijk was. Maar kwam dat omdat jullie op de zee zaten en daar dingen zagen? Of ja, we hebben natuurlijk dingen gezien. Bovendien, een van onze mannen aan boord, die deed niks anders. Die voer de hele wereld over. Dus die had al lang gezien dat het her en der een grote bende was met de olievervuiling. Dus dat probleem hebben we op een kaart gezet en geprobeerd aan te pakken. Het is ook wel heel jaren 70. Je had Thor Heyerdahl en wel meer mensen. Het was wel de tijd van de vlottebouwer, achteraf gezien. Maar dat had een ander doel, toch? Eigenlijk. Ja, hij wou bewijzen dat je met papiersboot naar de overkant kon komen, inderdaad. Dus hij wou de reis van Brandana doen, of het was het? Ja, zoiets was het inderdaad. Ja. Dat ze uiteindelijk de oceaan zijn overgestoken op dat ding. Er is ook wel eens een serie van een aflevering van Andere Tijden over gemaakt. Ja. Ik vind het wonderlijk dat het gelukt is. Eigenlijk ook, als ik eerlijk ben, onbezonnen.
en hoogst onverantwoordelijk. Ja, zo dachten onze vrouwen er ook over. Maar nee, hij was oceaanwaardig. Dat is ook aangetoond. Ik bedoel, hij heeft de overkant gehaald. Dat hij bij Bonaire op de klippen is gelopen is pure navigatiefout geweest. Hij had bovenlangs gemoeten. Hij is onder Bonaire langs gegaan en in de stroming terechtgekomen en op de wind. En daar er was geen wind meer, hè? Dat begreep ik, of dat heb ik gezien. De wind viel weg en dan kan je zo'n vlot amper meer sturen. Dan ben je afhankelijk van de stroom. Jazeker. Geen motoren aan boord, dus je wordt gewoon op de rotsen gegooid. Ja. En verder bleek die oceaan waardig. Hoge golven, stormen, onweer, alles overleefd? Ja, alles is overleefd. Nou, niet alles. Aan boord zat een kat en een papegaai. Die zijn beide overboord gespoeld. Dat is wel een heel triest onderdeel van de reis natuurlijk. Maar voor de rest is het goed gegaan. Jullie hebben het overleefd. Het vlot is uiteindelijk ook toch nog uiteindelijk in Curaçao terechtgekomen. Ja, kijk, het einddoel was Curaçao. En 60 mijl voor Curaçao bij Bonaire, dus op de klippen. Ja. Daar heeft hij een paar jaar gelegen. En toen zijn er pogingen ondernomen door Smit-Tak onder andere. En uiteindelijk door Mammoet uit Utrecht. Die hebben uiteindelijk met prachtig materiaal. Ze hebben uitgeprobeerd daar om met luchtzakken dat vlot omhoog te tillen. Hetzelfde systeem is later gebruikt bij de berging van de Koersk. Je zou kunnen zeggen dat ze het op een sterke jerken uitgeprobeerd hebben. Of dat de eerste keer was, weet ik niet. Maar het is uiteindelijk voor de Koersk hebben ze daarmee boven water weten te halen. En ook de sterke jerken. Wat er nog voor over was, moet ik zeggen. Ja. Nou is het allemaal toch. Het is best een tijd geleden. Wat maakte dat jullie nu ineens, na zoveel jaren, tientallen jaren, met die sterke jerken vieren? Nou, het woord viel al andere tijden. Dat televisieprogramma, dat werd uitgezonden. En naar aanleiding daarvan kregen wij een telefoontje van een filmmaatschappij. Die had dat gezien. Die zei, ik zie hier een film in. Maar dat is nooit van de grond gekomen. Want het was in de periode van de recessie. Wij zeiden op dat moment, weet je wat, als er toch een film komt, dan moeten er nieuwe sterke jerkens komen. 2 stuks voor zo'n film. Dan gaan wij ook weer varen. En dan gaan we de plastic soep in de picture zetten. Maar niemand kende die plastic soep. We waren wat dat gaat erg voorlijk blijkbaar. Want als het met mensen erover hadden. Wanneer hebben we dan? Dan hebben we het over 2008, denk ik. Is het zo, als je zo jong zo'n groot avontuur meemaakt op een vlot met 4 vrienden de oceaan over, en daarna stap je in het grote mensenleven, dat het altijd nostalgie blijft? Want je krijgt daarna natuurlijk gewoon ook een hypotheek en een kantoorbaan. En dan heb je zo'n groot avontuur achter de rug. Ja, het was wel een heel groot avontuur. Het grappige is, want ik kom net Frits Spits hier tegen in de gang. Ja. En Frits heeft een aantal radio-uitzendingen bij ons van boord gehaald. Dus daar heb ik net even mee staan te praten. De wereld is heel klein wat dat er gaat. Grappig. Wat je zegt, je wordt ouder. Maar altijd toch een beetje om blijven kijken van, als ze me morgen bellen, zou ik zo weer vertrekken? Nou, kijk, we gaan dus de komende weken, is de bedoeling, naar Engeland oversteken. Maar de oceaan zie je ons niet meer aan boord gaan. Nee, wij zijn allemaal 70ers of ouder. Dus om dan straks met die rollator daar aan de overkant aan te komen, dat zien we ook niet zitten. Dus wij hebben de Sterkjerker 4 ook gebouwd met in het achterhoofd, het stokje gaan we overgeven. Wij bouwen een Sterkjerker 4 en geven die weg aan de jongeren. De jongeren hebben de toekomst. De jongeren moeten met name om die plastic vervuiling of de vervuiling in het algemeen gaan denken. Wij overleven dit wel, maar we gaan hem bouwen voor de jeugd, voor de jongeren. En hebben de jongeren daar evenveel zin in als de jeugd in de jaren 70? Het tijdperk van de vlotte bouwer? Ja, ze hebben meer interesse in iPad en iPhone, als ik eerlijk ben. Dat valt nog niet mee. Wij hadden zelf verwacht toen we deze bouwden, dat we dat in no time voor elkaar zouden krijgen, dat we enthousiasme onder de jeugd zouden hebben. En dat valt nog niet mee. Ja, want wij scrollen gewoon zo die oceanen over. Ja. Virtueel. Ja, virtueel, ja. Maar jullie zoeken nu gewoon weer een bemanning die ook weer, wat heet het, misschien wel een half jaar op dat vlot de oceaan over moet, hè? Kijk, bij de oversteek van de derde hebben we zo'n 1,5-2 jaar uit moeten trekken. Je moet de voorbereidingen, een overlevingscursus gehad op de vliegbasis Leeuwarden. Je moet kunnen opereren, ik noem maar wat. Je gebied moet volledig nagekeken worden, want je bent dik 100 dagen onderweg in een gebied waar weinig schepen varen. Het gaat buiten de scheepvaartroute om. Kunnen niet wat jongens, meisjes van Delft, denk ik dan, en dan daarop promoveren? Ik zou zeggen, doe een oproep. Ja, bij deze alweer. Ja. We hebben natuurlijk aandacht nodig. We zijn hartstikke blij dat ik hier ben.
Ja, wij moeten dit op een of andere manier voor elkaar zien te krijgen. En dat gaat ook lukken, natuurlijk gaat het lukken. Nee is niet te koop. Alleen we hadden zelf verwacht dat het iets sneller zou gaan. Ja, en die sterke Jerke, de 4, is die ook heel anders gebouwd dan die 3 natuurlijk? Want we zijn zoveel jaar verder. Ja, nou de eerste 2 hebben we dus gebouwd op oliedrums. Ja. De derde is gebouwd op baggerpijpen. En we hebben nu, die baggerpijpen waren 70 of 80 centimeter doorsnee. We hebben nu pijpen van 1 meter doorsnee. Dit is ook de grootste die we gebouwd hebben. Deze is bijna 15 meter, 14,95 bij 6,75 breed. Dus dit is de grootste die we ooit gemaakt hebben. Hij is veiliger ook? Hij is een stuk veiliger. Omdat wij varen met gasten, met kinderen bijvoorbeeld, moeten wij voldoen aan allerlei verzekeringstechnische regels, regels vanuit de scheepvaart, noem maar op. Wij hebben dit vlot moeten laten keuren. Hij is Europees goedgekeurd. En meer comfort ook, want op de oorspronkelijke sterke Jerke dan was er 1 emmer met een wc-bril erop. En dan zat iemand gewoon, na een tijdje, toen jullie goed aan elkaar gewend waren, die zat gewoon zijn behoefte te doen terwijl de ander een brood stond te bakken. Ja, en we hadden een gat in de vloer waar je er doorheen kon hangen. Op een gegeven moment maakt dat niet meer uit. We hebben nu een toilet aan boord. Ja, dat is bijvoorbeeld een van de eisen waaraan we moesten voldoen. Je krijgt een lijstje met dingen waar je nogmaals verzekeringstechnisch, maar ook regelgeving technisch aan moet voldoen. En dat is bijvoorbeeld een toilet aan boord. Ja. En dat is een hele andere koek nu. Ja. Want die andere was 15 maal 4 of zo? Nee, die andere waren allemaal 12 bij 5. En deze dus bijna 15 bij 6,75. Mm-hmm. Ja. Nou, uiteindelijk moet hij dus, die sterke Jerke 4... jullie gaan er nu met schoolkinderen mee de Waddenzee al rond. Ja. Voorlichting over de plastic soep aan hen. Hij moet uiteindelijk met een jonge crew de oceaan over. Maar jullie gaan zelf, als het even kan, naar Londen. Ja, als de wind goed staat. Hoe staat de wind? Nee, die staat hartstikke slecht. Die staat al weken op Zuidwest en dan kunnen we het onmogelijk halen. Maar zodra die draait, zitten jullie op het vlot richting Londen? Als dat binnen de periode valt die we daarvoor hebben genomen. We hebben gezegd in augustus houden we dat vlot de hele maand vrij. Mm-hmm. Dat betekent dat we de eerste 2 weken zouden moeten oversteken. En de tweede weken 2 weken voor de terugreis. Ja. Maar zoals het nu staat, tot eind volgende week wordt al aangegeven dat de wind nog steeds compleet verkeerd staat. Dus ja, spannhet. Maar zodra die draait, zijn jullie weg. Gewoon. Als die draait, dan zijn we binnen 36 uur weg. Want als het go komt van jullie kunnen gaan, dan betekent dat we moeten zorgen dat eten en drinken aan boord komt, wat we nu nog niet gedaan hebben. De flyers voor de Engelse, voor Engeland, de Engelse flyers, die moeten naar de drukker, die liggen klaar, maar die moeten wel gedrukt worden. Allemaal dat soort dingetjes moet gebeuren. Ik wil nog even iets vertellen over wat we dus nu op het ogenblik steeds doen met jongerenvaren, wat ik al zei, groep 7 en 8 van de basisscholen. Wij sturen de kinderen krijgen van tevoren een boekje met allerlei dingen over de Waddenzee en over sterke Jerke. En aan boord krijgen ze een logboekje wat ze allemaal bij kunnen houden, wat ze onderweg zien, et cetera. En we hebben aan boord, en dat is wel heel erg leuk, een soort Efteling-achtig figuur. Pier de plastic jutter, daar hebben we een speciaal pak voor laten maken. Die gaat met die kinderen aan boord zitten en die vertelt een heel spannend verhaal over zijn leven. En die kinderen die zitten echt ademloos te luisteren. Wij krijgen reacties later dat ze het leuker vonden dan het schoolreisje. Ja, en dat is natuurlijk voor ons hartstikke leuk. Dit soort reacties die we daarop krijgen. Maar goed, die zijn te jong om eventueel een oceaan over. Maar hoe oud moet je zijn om de oceaan over te mogen? Ja, dan moet je volwassen zijn. Maar we concentreren ons nou heel erg op oceaan. Maar er zijn natuurlijk andere mogelijkheden. We hebben ook al gezegd, jongens, als we straks bemanning hebben, dan gaan we bijvoorbeeld we gaan naar Londen. En van Londen gaan we naar Antwerpen. Van Antwerpen naar Parijs, de Haveren. Ja, zorg nou eens maar dat je team bij elkaar hebt. Om daar onze boodschap, onze missie duidelijk te maken van de plastic soep en het plastic in het algemeen. De verontreiniging. Het is een bijzonder project. Het voelt een beetje als een reunie van een band uit de jaren 70, zeg maar. Alsof de Grateful Dead weer gaat toeren. Sterke Jerke 4. Wilfred de Jong, heel veel succes. En hartelijk dank voor dit prachtige verhaal. En duimen voor een goede wind, hè, op tijd, ergens in augustus. Zou heel prettig zijn. Ja.